Ik ben heel erg vereerd en ook een beetje verbouwereerd. Ja, het was eigenlijk gewoon we zaten op een verjaardagpartijtje en mijn vrouw zegt, en Paul, ik zeg gewoon, misschien wel een mooie naam, de Zaten. En mijn vroeger, ja, dat is van vroeger, die had hier in de haven gelegen voor het viscentrum. Ik dacht misschien wel leuke namen, maar ja, ik wist niet anders zoveel dat ook dachten. Ik ben er dan toch uitgekozen. Bij het slaan van de eerste paal hebben we aangekondigd dat we met een prijsvraag zouden werken. En ja, goed, die is heel breed bekeken en ingediend. En daar kwamen 315 reacties op, dus dat was super. Een jury heeft alle inzendingen bekeken en een selectie van 4 gemaakt. Daar kon vervolgens op gestemd worden en dat stemmen werd massaal gedaan. Want meer dan 600 keer kozen mensen hun favoriete naam. Daar kwam dus uiteindelijk de Zaten uit als winnaar. Die heeft de meeste stemmen gekregen, die stak er echt wel met kop en schouders bovenuit. En ja, heeft ook een mooie link met dit gebied. Ja, ik gaf het er net al aan, het droogleggen van schepen. En niet alleen voor het stukje onderhoud, maar ook om de platbodems van vroeger te voorzien van de lading en te lossen. Dat ging met een loopplank en anders lagen ze te diep. Dat was allemaal handwerken in die tijd. Dus het heeft een link met het visserijgebeuren. In het nieuwe viscentrum komen straks onder andere het Visserijmuseum en de KNRM te zitten. En om iedereen een beetje op de hoogte te houden van alles, is er een infopunt geopend. Aan de ene kant van de zeecontainer kun je info ophalen van de ontwikkelingen nu. Die zijn ook aan invloed onderhevig. Als er weer iets nieuws ontwikkeld wordt, dan wordt dat natuurlijk ook gemeld. En aan de andere kant van de zeecontainer gaat men in op de geschiedenis van vroeger. Adrie is vooral heel trots dat zijn inzending straks schittert op het nieuwe gebouw. Dat wordt toch wel iets voor mij, iets vereeuwigd natuurlijk. Ik ben toch wel bijzonder trots dat er straks zo'n mooi viscentrum hier in de haven staat. En daar staat dan toch een naam die je ingediend hebt. Dat is toch wel een trots. Ik ga zeker langs in het viscentrum, zeker ja. Daar ben ik sowieso al een liefhebber van vis. Dus ik ga zeker hank langs. De verwachting is dat de Zaten in maart 2026 geopend gaat worden.